Wat we hier hebben is een Atlas Major. Nou denken we bij Atlas Major meestal aan het uitgevershuis Blauw. Maar dit is een Atlas Major van de gebroeders Ottens. De gebroeders Ottens werkten aan het begin van de 18e eeuw. Ze hebben meerdere van die Atlassen Major gemaakt. Maar er zijn belangrijke verschillen met de atlassen zoals Blauw ze afleverde. Blauw namelijk leverde ook heel veel tekst. Meer dan 3000 bladzijden. Hij maakte echt een editie, een oplage. Ottens daarentegen stelde een Atlas Major samen op basis van kaartmateriaal van allerlei kaartenmakers uit binnen- en buitenland. En hij maakte maar 1 exemplaar van die atlas. Hij heeft wel verschillende van die exemplaren gemaakt, maar die verschillen dus ook onderling heel erg van elkaar. Niet alleen in inhoud, maar ook qua formaat bijvoorbeeld. Want er zijn Atlassen Major in 2 delen, in 8 delen, maar ook in 15 delen. En het ligt voor de hand dat daar dus heel veel verschillende kaarten in zitten. De atlassen van Ottens onderscheiden zich dus door verrassende inhoud, kaartmakers van over heel Europa, maar vaak ook door kleur. Ottens kon fantastisch laten inkleuren en dat is een adembenemend gezicht. Dat zie je al aan deze prachtige titelpagina die heel vol en vet van kleur is. Ik wil ook even inzoomen op het aspect van formaat, want dit is 1 deel van in totaal 7. En ja, zo'n atlas werd ook gemaakt om indruk mee te maken. Het was heel kostbaar, nam veel ruimte in, maar dat had je dus ook om mee te kunnen pronken ten opzichte van je bezoek. Je liet merken dat je dit soort dingen je kon veroorloven. Dus formaat is absoluut een dingetje. En het leuke is, als je dan zo'n atlas doorbladert, dat je ook kaarten tegenkomt die eigenlijk zelfs voor dit grote boek te groot zijn. Maar daar hadden ze in die tijd een hele simpele oplossing voor. Dat werd opgevouwen. En als die opgevouwen was, dan paste hij er wel in. En als je hem wilde bekijken, dan vouwde je hem even uit. En dan krijg je dus bladen die eigenlijk veel te groot zijn voor de atlas, maar die toch gewoon in het boek passen. Voor het contrast laat ik even zien wat er in die tijd nog meer gemaakt werd. Want ook dit is een atlas van Nederland uit het begin van de 18e eeuw. Die past in een klein doosje, waarin we ook hebben vermeld dat we dit hebben kunnen aankopen met steun van de vereniging Vrienden, Amsterdamse Universiteitsbibliotheek. En ook hier werd het principe van het vouwen toegepast. Want een kaartje werd opgevouwen, in zo'n boekje aangebracht. En op deze manier konden er in dit handzame boekje, dat misschien wel gewoon in de binnenzak past, 17 kaarten van de provincies hier in de Lage Landen worden aangebracht. Net zoiets als de Atlas van Ottens, maar toch een beetje anders.